Robert Maaskant, wat gaat dat toch allemaal mis? Nou, veel te veel. Ik vind dit een grove schande. Als je het shirt van VVV draagt, dan moet je gewoon winnen tegen amateurclubs. En ik ben hier enorm teleurgesteld in. Ik reken het mezelf ook aan. Als leider van de PEC moeten we hier gewoon winnen. En op het moment dat je langer dan 90 minuten balbezit hebt, want we spelen ook nog eens een keer 30 minuten verlenging. Ja, dan mag je er toch van uitgaan dat wij spelers hebben die goals gaan maken. En dat laten we gewoon na. En, daarnaast de stommiteiten die we uithalen. Op het moment dat je dan wel met 1-0 voorkomt, even voor de goede orde, hè, volkomen terecht met 1-0 voorkomt. Wat ook logisch is. En dan geven we zomaar weer een penalty weg. Zomaar. Echt, ja. Dat is voor mij onbegrijpelijk eventjes op dat moment. Maar goed, mijn taak is om de boel dan weer aan te slingeren. En dat heb ik geprobeerd langs de kant van het veld. Om zoveel mogelijk tempo erin te houden. Nog wissels toe te passen om meer snelheid in de boel te krijgen. En dan nog komen we tekort om tot scoren te komen. En dan komt het aan op penalties. Nou ja, ik moet zeggen dat onze tegenstander die penalties uitstekend namen. En wij missen dan ook nog eens een keertje twee penalties. Ja, weet je, daar zijn geen woorden voor. Morgen is het, zou het een vrije dag zijn in de planning. Maar we gaan hier morgen gewoon op trainen. Laat iedereen naar de club toe komen. Want het lek moet boven. En heel simpelweg, het wordt tijd dat de mensen die het VVV-shirt dragen zelf eens laten zien dat ze het waard zijn. Want dat heb ik vandaag niet gezien. Want jij zegt dus niet, het heeft niks meer met zelfvertrouwen te maken. Het is gewoon een wanprestatie. Ja, ik vind dit een wanprestatie, ja. Ik vind op het moment dat jij tegen een ploeg speelt die derde divisie speelt in de amateurs, dan mag je er gewoon wel eens een keer een tegenstander passeren. Dan mag je wel eens een hoger tempo spelen. Mag je meer kansen creëren. En moet je doelpunten maken. En op het moment dat we de dingen niet doen zoals we ze afspreken, tactisch gezien, dan ben ik daarvoor om in te grijpen. Maar er zit ook een groot gedeelte individuele kwaliteit bij. Dat je dat gewoon eens moet laten zien. En nogmaals, ik ben er verantwoordelijk voor. Dus iedereen mag naar mij wijzen en mij de schuld daarvan geven. Dat is prima. En ik zal met deze groep morgen een mannelijk gesprek gaan voeren. Dat men er eens moet gaan staan. Want met praten is nog nooit iemand, heeft nog nooit iemand wedstrijden gewonnen. Alleen maar met doen. Had je dit van tevoren zien aankomen? Met andere woorden, wat was je gevoel? Nee, absoluut niet. Sterker nog, we hebben na de wedstrijd van Fortuna hebben we zo'nzelfde gesprek gevoerd. Waarin we aangegeven hebben van jongens, er gaan een aantal dingen verkeerd. Hè? Maar er gaan ook een aantal dingen heel erg goed. Die waar we steeds verder komen. Denk even ook aan Vitesse onder andere, hoe we daarin speelden. Dat je dan niet wint. Nou, dat knaagt aan je. Maar daar kan je wel op verder. Maar nu is het klaar. Ja, nu is het gewoon klaar. Weet je, dit is, ik kan dit niet accepteren. Ik kan het voor mezelf niet accepteren. Ik hou niet van verliezen. Maar tegen een amateurclub verliezen, dat gaat er bij mij gewoon niet in. Vraag je een reactie van het elftal komende zondag? Ja. Nou, sterker nog, ik eis een reactie van het elftal. En ik denk, welke namen daar ook in gaan staan, ik denk dat niemand iets kan zeggen als hij er niet in staat. En het is natuurlijk zo in de voetbalwereld ook. Als je verliest, dan krijg je kritiek. Hoe voel je dat op dit moment? Nou ja, dat zal ongetwijfeld. En vandaag is dat zeker terecht. Ik moet zeggen, daar, als de kritiek terecht is, dan lees ik dat of hoor ik dat. En dan probeer ik daar iets aan te doen. En anders, ja, weet je, iedereen heeft een mening daarover. En als je verliest, heeft iedereen gelijk. Dus we hebben nu een aantal keer achter elkaar verloren. Dus iedereen die kritiek heeft op VVV, die heeft gelijk. Daar kan ik alleen niks mee. Ik moet zorgen dat de ploeg gaat winnen. En daar moet ik keihard voor werken. Om dat voor elkaar te krijgen samen met mijn staf. Dankjewel.